Hallo, agus Martin va. Sé je hynja hon y ddist, agus gymi orsta noch, chanjent mi tîn hwgu bio leine, les gyfer mi klaar ik sio fisker dyn. Ach, ha mi nog eens gyfydig sy konderem, or ha listed de janne menagums an ich jo, ys trike kuat bukbug, agus doch gefai mi hallo i grai reif uadig in asen hessen sio. Nis han hessen sio go i gydach man y visa marasabish, le tor mor spars, agus gemanen, agus shein, agus ha mi nog eens gymi mi kleintje na holle dinge y shein konderem. Nisje, mat dinge nu, van mis is meinig ik mega ma, stoch session i janu kontig. Nis dego ma se hasreis kontig. Dego vat se joshi. A feisje suas go jeich. A feisje suas go figet. No fiu suas go kiat. Wel, ma heet sju go vattesen, has ju ma het kontig. Nisje, kont koderen. Kun je dat zo? Een. Ja. 3. Hoe het je? Kehaf. Koik. Shia. Shach. Och. Nee. Ergens tjech. Wel, ga dit met een jeetje kan na sadje na schöne nu, maar Joshua werd kontig ko tjech has je jari ma ja didi. Nisje, hier is je wel een. Ja. 3. Kehaf. Koik teddy en akamse machodu. Eis bishin je jani bekkering en ikemmen en a hakin kola rusen na sadje dert. Nisje, maar is abish, de man a wishing het hoortje session bookbug. Has je kerst, lesje na uran matting va, eis de wishing je jani? Shonish, oh halan is a kusje de shover ha, has je goma. Hold je kola, chain, en ja, 3. Matting va, smakke welsje waun. Matting va, smakke welsje waun. Ai, smakke welsje waun. Ai, smakke welsje waun. Shonish, hamush is mundig ik gefashing het shinny janu nu adelle. Hij is go aardse soering heeft. Nu heeft ze niet aan u. Hold het in je kolen. Matting va, smakke welsje waun. Matting va, smakke welsje waun. Ai, smakke welsje waun. Ai, smakke welsje waun. Shonish, wel haber toshach i matting jehunje hasho. Hashen gewoon nog goos wie graan. Lish nog een jehunje hou nak een buloch haast. Nisje, stond ik hier eieren a hashen dolle heen konlig, maar vaars gaan een heshen konti akking. Hashen dolle konti go 3. Kosoring heeft konti go 3. Hold het in jaku. Oh, maga didi. Nisje, maar ha teddy jaku. Voordat je een teddy echt lachen is en zo. No, maar ha baby bek ik was een heel lach. Voordat je kliek kon ruisen en zo. Nisje, has een dolle heen kon leg. Wel, dolle vriend kon leg. Sa baby go wie ik maar zo. No, voordat je een hoekal, zoals. Voordat je roet ze bij hoekjes je jaren uit gemisje vekkelig. Het kon leg, beetje een gra. En ja, 3. Ha kulan, akum heen. Ha ma kloetje. Een, ja, 3. Jansie zo'n eerst. Een, ja, 3. Ha kulan, akum heen. Ha ma kloetje. Een, ja, 3. Jansie zo'n een stokken voor je baby. Nu een teddy, ga maar een dooi uit de jallisch. Maar zo toch? Een, ja, 3. Ha kulan, akum heen. Ha ma kloetje. Een, ja, 3. Shonish magadidi. Nisje. Voor een, ja, 3. Ha shinge dolgo suas go. Een, ja, 3. Kehaf koik. Selen door een heeft shinny janu.
Han moest het smeunig kunnen doen. Hij zei ze, u was ook clever. Nee, ik is wist je een sterke bukbug. Nisje, kun je Teddy hoort me het me goed aan de jaar? Ha, kooi gauw. Is je Teddy en Becca honte. Is haar zingen dolle hartig netje, wel het is zie je het vallen. Nish ha uren aan de zon zo. Is bij zijn toos gelijk kooi. Is het los chias. Kon Jonny. We vissen het die aan Jonny. Gaan je kin? Zwischen door koik, keer, 3, ja, hun, is het noosje, Jonny. 14 zijn cola. Dus aan de koik Teddy de zie het vallen, het me goed. Koik Teddy en Becca, zie het vallen. Koik Teddy en Becca, zie het vallen. Maar hietjes het die wekken. Schiers van de wallen. Ha, keer Teddy en Becca, zie je de wallen. Kan je dat in is? Pas je kantig? 1, ja, 3, keer. Keer Teddy en Becca, zie je de wallen. Keer Teddy en Becca, zie je de wallen. Smaitjes het die wekken. Schiers van de wallen. Bij 3 Teddy en Becca, zie je de vallen. Kun je het houden is? 1, ja, 3. 3 Teddy en Becca, zie je de vallen. 3 Teddy en Becca, zie je de vallen. Smahietjes het die wekken, schiers van de vallen. Bij daar het die wekken, zie je de vallen. Kun je de hakingen is? 1, ja. Ha, daar het die wekken, zie je de vallen. Daar het die wekken, zie je de vallen. Maar hietjes het die wekken, schiers van de vallen. Op het karrevuurtje. Ga weer het die wekken, zie je de vallen. Kun je de hakingen is? Ga je lachen? Ha, het die wekken, zie je de vallen. Het die wekken, zie je de vallen. Smahietjes, het die wekken, schiers van de vallen. Ga weer het die wekkietjes, zie je de vallen. Zo, dus, wat zit ik nu aan mij en de Teddy en Becca de vallen? Dus hij moest het al ook al een hele kind gaan de Teddy en Becca was het. Is hij zingt al een jaar nu game. Les een flatje. Nish. Skelems in de game en dan les een flatje. Is maar hij platje akkeje stay. Zodat je je kloeit konderen. Nish hij platje akkemse. Geleend toch is gorom. Is hij was ook geen snok. Ach weet je zo ja de platjes te bij. Ja dat te bij als een hij. Nisje, kan je Teddy wakkems? 1, ja, 3, keer, is koik. Nish ha zinget al hortig witch, geret toenaken, ha zo hole Teddy ha zo. Is gewelat, het dol en naaf. Nish stalk me zo, ja, ik kon hem ronnen zo, ha me zo, wat toch Jay aan de neuur en zo. Nish, hij is toch de grijs koik, tonak weg, een snaaf. Skalen het al? Had het al mag, gaan de wut, is vat vanaf. Spie mami tonak gra, kwak, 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 kwak. Hij is zelf weer tonak hikkerasik. Hij is een dolle jene mag. Gij koik tonak weg, la. Mag gaan de wut, des vat vanaf. Hoort mami tonak kwak, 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 kwak. Is hanik. Keer tonak wekkedas. Gij keer tonak wekke navela. Mag gaan de wut, des vat vanaf. Hoort mami tonak kwak, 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 kwak. Is hanik. 3 tonak wekkedas. Kun je de hakingen dus? Ha, 3.
Chai tri tonak vekken avela, machan evuthes vater falav. Wordt mammy tonak quack, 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 is hanik. Oh, da honak vekkedas, hasen sias got da honak. Chai da honak vekken avela, machan evuthes vater falav. Wordt mammy tonak quack, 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 is hanik. Honak vekkedas. Gaan je lekker naar honak gelust, dan mag gewoon een buurt. Chai honak vekken avela, machan evuthes vater falav. Wordt mammy tonak quack, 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 quack. Es chatanik tonak vekkedas. Oh, mami, wacht. Chajach tonak vekkedas avela, machan evuthes vater falav. Wordt mammy tonak quack, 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 quack. Is hanik geholen tonak vekkedas shonish magadidi. Skrelense skialok ha uabas al tolly chicken yedig nach kuleische. Shonish. Nische. Hasn't al jani ran erelische sho. Is ha mi smugig mi sho a korte reisje. Gomor so vis a korte reimse. Nish ne de vis mische gra kra. Fem si shini jani. Ach noor shne de gaan is mische stad. Gaan neutje weer gloos het iets aan iets af. Noering heeft ze niet aan u. Les gewoon massa wasje de musical statues of ik partyboek begeleiden. Hij is maar eigenlijk een beetje maar gaat iedereen in je show. Toshi zing. Kra, is kra, is kra, is stad. Kra, is kra, is kra, is stad. Kra, is kra, is kra, is stad. Nishing schöne Wisch, so as je maar de geestakram. Kra, is kra, is kra, is stad. Kra, is kra, is kra, is stad. Kra, is kra, is kra, is stad. Nishing nu adere hulletanje. Kra, is kra, is kra, is stad. Kra, is kra. Is kra, is stad. Kra, is kra, is kra, is stad. Hapat kuroshima, shonish magadidi. Well, hapat is ik wel akkoord ruims en ik kluch ne gemmen en a shok kon reisje. Ne stoche genees met trolliste te jana munker doge a ha kuat de nu. Maar als je kuat, voor de shu chachkerok hooking van de video zo, vind ik aan mami no daddy. Is gefijn müssen nur net hallo grareif as en naher. Murre doort bi hallo reiven draaste. Nisje maar is triek, mas maat mochene, bi Ivy en koning kuat nach bi, is uaden bi Matthew konderut, is Annabelle en Dolak, vel mi kerst. Is gleithrik bi Kanjoch, is Elias de kondering kujok, is Ella, is Max, uaden en bi Amelie jaun. Is Donnie is Unus. Is a fissum gebi Jaya, Trike kuat kujok. Is Ellie is Rory. Is Isla is James. Is Uelden bi Murray is Connell Condering. Uelden bi Ryan is Daniel. Uelden Ella bi Gracie is Matty. Is Grace is Kirsty. Is Caitlin Uelden kujok. Is koele. Uaden en ha visakums gemi kuchiken a ha bekan na shine na sheishe kuat gemi ian murdo aun. Nische selel animen se bi e jak mi as. Well, murre doort mi danam an de hit ha mi was auch heen dulich ach föte sche insche go lebe kuth chachgerok voor. Ach, ma hoort mi aan naram, ha mi een dag is geweld bikba gekorde reisje gumor, is ha mi goed dulig nach mi konderij bio in nieuwse watting. Nische,
Als je heen gaat een paar scannen hessen, varen misschien een levig schialog kon is maar eens terug bij misschien gemaakt vast kadden tussen zo en is niet zien het eerst. Nisje, was je brengen noorsen toenakken weg, is hassingen dus een goeie een levig mee een toenakken weg, naar gezond maar. Zo nis, was je het jaar zo doen zo. Wel, zo akkers je splosh. Is skuleum niet zo, or had tor more kontig aan. Kan je komen? En hoe na kwek is spakelen mooi. Da hoe na kwek een warak aatje kloeg. 3 toenakken bekken, het hart keem en mag. En ja, 3. Keher toenakken bekken, ik geef ook lemestjach. Koik toenakken bekken, mocht weg, als je ze denemi zal hij je streep als wij een ras zoals. En ja, 3 keer koik. Heb ik wel een spaak och in je ras zit nog heel. Sja, toenakken bekken, een lijmse ske. Se piegel. Ske lijmse een toenakken. Schak toenakken bekken. Heb een schalle geving. Wel, zij gaat die doen. En nu hebben we ruim met geholpen de jakken weer aan de hun. Gaan jullie zakken ze wel. Och, toenakken bekken. Ik geef ook kuintegreem maar aan. Oh. Skijn je ook naar horen, je hebt toen ik een bekken elke aan doen. Nee, toen ik een bekken. Lekker live zeer gos. O zal worden is. O zo vast kunnen toch. Zet een steertje in een nee. Dat vis ik u. Jay, toen ik een bekken. O, mag graag een handje gaat komen. En ja, 3 keer. Koik, Schia, Schach, Och, nee, Jech. En je steht riesne Jech toen ik een bekken had zo. Splish, splash, splash. Zo, nis. Zit ik je skialok met je Jech toen ik een bekken. Wel, hebben deze keer wel het snok nog wel. Skeleem ze joorsen. En wel een jaar zo akkeschekken heen. Maar haar zoning heb elevig en diest en je spiegaar kutjig leer kontig. Nisje, en aske kontig, en je ham smenig gevekshingen kone korakken haking. Kwijt korakken hakken weer live. Ha een, ja, 3 keer koik. En je ze wel vis akku, wel Anna met kach korak. Zo akku, wat is ik het in aan het in jaar zo? Uljam ordak. Is kwasho? Kalum korak. Is kwasho? Madi ate. Is een kerifer. Hashen uau was ook duidelijk kan wel zoals naar lesje nachen. Makke nappe. Is een oorschen megedig. Niet eens vluggen. Woedak weg. Is beetje een fijne mag. Kaatje versu. Een change in koolai. Uljam ordak, kavelu. Oh, hamisho, kimmer ha u. Kalum korak, kavelu. Oh, hamisho, kimmer ha u. Makenappe, oh, ga je me klaar? Wanneer gaat duurlijk? Mariette houden noorsen. Mariette, kavelu. Hamisha, kimmer ha u. Een noorsen. Makenappe, kavelu. Oh, hamisha, kimmer ha u. Ludak weg,
Cafelu. Hamisho, Kimmer hau. Koraken fat, Cafel shu. Hashing sho, Kimmer hashu. Shonish magadidi, skulaims vi generation. Get uwelder den bifjus mehine dolkjar, is hanada voor boekbug, en is na choring gose, o holle kalagene ge fat en huur, na gen skrissan, ha min god dully. Njasin uwedelle, is nimi keinjok, cause I mi kjarstan, huur so. Demi in. Njasin. Uljam ordak, Cafelu. Hamisho, Kimmer hau. Kalum korak, Cafelu. Hamisho, Kimmer hau. Maviate, Cafelu. Hamisho, Kimmer hau. Makenappe, Cafelu. Hamisho, Kimmer hau. Is me jedig? Ludak vek, Cafelu. Hamisho, Kimmer hau. Koraken fat, Cafel shu. Hashing sho, Kimmer hashu. Shonish happa, these are gewissing mad kontig in you. Nische hamishes munich ik ngoshing eder sokker, is gesishing edash. Giedach maar sho, is gemishing gwar fos konai. Nish ik naimse, skuleimse vi korkremer bukbug. Is er smynigheid thema soeringen vi sokketh konai. Nische, ma ha teddy akku, voor de teddy glachkig. Ma ha baby akku as een huwelijk, voor de janu de baby. Is bisschen adultje, Michael, arig. Nish ko ha janu re. Is Davies a tachert aan de chimichel arig. Hij moest het smynigheid gemeen harboor galig ging aan. Nach bi, maar een streek, bi. Sailing kleintje gade voor boekbug. Hij moest een keintje gemeen brindrum uren. Ach, stoch ik was een giel gekiel, ik wel misje dal as me heel derpjach. Scheintje kolen? Chimichel arig, maar een mahon bek. Gem, dagem, is chickelikeljoos. Njansing zijn die is. Chimichel arig, maar een mahon bek. Gem, dagem, is chickelikeljoos. Nish ha vis sakken ze, ik wil van een nachtlijst. Mama chickelig het kuts te genje. Is vet je zo janu het mami's daddy kuts ook nog gebied was de konger heeft. Ja, ze zijn nu delen. Chimichel arig, maar een mahon bek. Egem, dagem, is chickelikeljoos. Shonish. Well, I'm smelling like the horse at the bookbug. How much a kind of can call me gade wekketje voor je? How much is mogelijk nanik? Nisje, hashing et chien got dreading in heshen. Is hamusje farachtig rotikelski. Is mission stalk changing out and konlag. Mejen runak vek. Nisje stalk wel sheisje jolig in jesho. Harutik nakamse. Wist me kud bar me gorek. She runak haun. Ach, maar her runak ik een heel kollig die zijn jesho. Vult je jidig zo jani. Zal laven ik een holle ding in haar. Ja, ze zijn kollig. Prip, runak vek. Selenish ko uno de. Huasas kaunen tövguljet. Stumar griga gaunsen spel. Prip, runak vek.
is. Njan sin sin nu dele. Is ke mama savach. Go savach te soering heeft. Prup, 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 prup. Ronak dek. Selenish ko uno de. Uasas kjaunen tøgule. Stemmer rika kause spør kåleska. Prup, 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 prup. Ronak dek. Selenish ko uno de. Rostraunig bugbag gezicht. O bugbag monade voor. O mach ha mi god dich mo jen schön ha müsse ji doch het manare gekutjok. Ach lese kukerson hiet sing na kattel. She ji doch les homma se va en heen akkeje. So tap leesje so singen va is veemog ging en norake was shit. Nesje gemi orsen nog hasing hien gewoon en jedig is marsen gaan je laking ach neuran elle die heen konig. Steven zingen zijn konig ik jedig. Bising het haartje geen maar zo. Jedig mijn wasje ik niet haartje. Is bising zijn. Cherry hollet en je snakker als je woon. Cherry hollet en je snakker als je woon. Ai, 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 snakker als je woon. Ai, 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 snakker als je woon. Zo, en is wat tapeleef ule, zo'n hele strak konden menu. Gebied koasa haasje, en is gebied kun even switchen in de helion. Ken ik wel een hele video haasje de janu de bugbug haast en een janu laking. En is machine, foto's je bugbug janu, ik uurse pieken al waar. En je zingen haar tradition in janu geef. Nesje, ha akem ze die val af. Ha mi dulich. Ach, bij mij daas etje kierting zo'n station skial nog janu. Kondereisje, en is konder die bugbug. Tjeri nes, tjeri holle